Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 16 maart. Ik vind soms dat er veel te veel mensen zijn, althans op deze locaties. Het zijn inmiddels echte beroemdheden geworden, de flamingo's in de Grevelingen. Ze zitten er ieder jaar, maar dit jaar lijkt het flamingo-toerisme uit de hand te lopen. Vanochtend was het rustig bij de flamingo's, die zich rond deze tijd opmaken om weer te vertrekken naar Duitsland. Nog enkele flamingo-spotters probeerden een glimp op te vangen van de roze eyecatchers. Als de kleinkinderen bij ons zijn, dan gaan we altijd eventjes naar de flamingo's kijken. Leuk om dit hier dicht bij huis te zien. Hè. Het is maar een uurtje rijden voor mij. Maar de afgelopen maanden was die rust ver te zoeken. Vooral toen de flamingo's aan de andere kant van het water, vlak bij de N59 zaten. En daar stonden dus aan weerszijden van de weg files aan auto's. Het bermtoerisme, die allemaal naar die flamingo's gingen kijken. En dus ook verstoren. Want een flamingo die houdt niet van veel mensen. En als er mensen zijn, dan op afstand. En niet door het riet heen, erheen lopen. Ja, want mensen lopen door het natuurgebied en negeren verbodsborden. Iets wat niet de bedoeling is. Eigenlijk zou het allemaal dood moeten zwijgen. Zodat die dieren hier gewoon hun leven kunnen leven. Maar dat gaat natuurlijk niet. En daarom is het advies voor fotografen die ze nog op het nippertje willen spotten. Het zit wel een beetje ver af, maar bij inzoomen op de pc zal dat wel lukken, denk ik. Een foto achter het hek en flink inzoomen dus. En verder? Nou, rustig aan. Rekening houden met. Een bijzonder concert in Breskens vanmiddag. Deze mensen hadden 10 weken geleden nog geen enkel muziekinstrument aangeraakt. Het doel was om gezellig muziek te maken en dan de mensen te laten zien dat we het wel konden in 10 weken. Dat we iets konden neerzetten in 10 weken. En dat mochten ze deze middag laten horen in een volle zaal. Ik geloof niet dat ik al eens iets gedaan heb wat zo spannend was. Zo'n 30 gloednieuwe muzikanten werden begeleid door zogenaamde buddies. Het project is opgezet om mensen enthousiast te maken voor muziek. En dat lijkt gewerkt te hebben. Ik zou nooit bedenken om 1-op-1 muziekles te gaan volgen. Die drempel is te hoog. Maar zo met z'n allen, dat is zo leuk en je sleept elkaar mee. En doordat die buddies je helpen, daar kan je op terugvallen. Ja, fantastisch. Van de 30 deelnemers hebben er 24 gezegd door te gaan met muziekles. En dat is maar goed ook. Want om nou te zeggen dat ze na 10 weken hun instrument onder controle hebben... Nee, was maar waar. Nou, op 1 verkeerde noot na was dat best goed, hè? Ja, voor 10 weken is het niet verkeerd. Het Nieuw Talentorkest blijft oefenen en hoopt in het najaar wederom een concert te kunnen geven. Welkom in het archief van de gemeente Sluis. Hier liggen stukken uit heel West-Zeeuws-Vlaanderen. Het oudste archiefstuk dateert uit 1201. Dus er ligt al gauw zo'n 800 jaar geschiedenis in het archief. Maar niet lang meer, want er zijn vergaande plannen om de stukken te verhuizen naar het Zeeuws archief in Middelburg. En dat is tegen het zere been. Wij denken dat het belangrijk is dat het toegankelijk blijft voor onze inwoners. En ik denk tegenwoordig ook met name aan de jeugd. De jeugd moet ergens ook eens een keer de kans krijgen om te zien in een archief dat die geschiedenis, wat het uiteindelijk is, ook de basis is van de plaats waar zij leven. Het is de bedoeling om het archief te digitaliseren, zodat iedereen het overal kan raadplegen. Maar de tegenstanders van de verhuizing van het archief hebben daar weinig vertrouwen in. Het idee is van digitaliseren, alleen daar geloof ik niks van. Ik heb namelijk een stukje begroting gezien en dan wordt er inderdaad voor het eerste jaar wordt er geld vrijgemaakt om de bouwvergunningen te digitaliseren. Maar daarnaast staat er geen enkele som gelds meer beschikbaar voor het digitaliseren. De komende maanden besluit de gemeenteraad van Sluis of de verhuizing van het archief naar Middelburg doorgaat of niet. Het was vandaag een mooie dag met volop zonneschijn en het bleef ook overal droog. Wel bleef het met temperaturen tussen de 8 en de 9 graden aanhoudend fris voor de tijd van het jaar. En waaide er ook bovendien nog een koude noordoostelijke wind.
Nou, vanavond raakt het vanuit het noorden overal bewolkt. En ook vannacht is het grotendeels bewolkt met lokaal kans op een spatje motregen. Nou, door de bewolking verloopt de nacht duidelijk minder koud dan de afgelopen nachten. Met temperaturen boven het vriespunt tussen de 3 en de 4 graden en staat er dan nog maar weinig wind. Nou, morgenochtend beginnen we nog met vrij veel bewolking, maar al snel begint het vanuit het noorden flink op te klaren en morgenmiddag verloopt zelfs ronduit zonnig. De temperatuur stijgt dan naar maximaal 10 graden en staat er morgenmiddag een matige wind en dan uit een oostelijke richting. Nou, en als we verder gaan kijken, de nacht naar dinsdag die verloopt koud met kans op lichte vorst. Maar dinsdag overdag, woensdag en donderdag, dat worden dagen met heel veel zonneschijn en dan blijft het overal droog. De temperatuur gaat klimmen uit het dal. Het wordt 12 graden op de dinsdag en zo'n 17 graden op de donderdag. Ja, en dan is het natuurlijk alweer helemaal lenteweer. Na woensdag worden ook de nachten minder koud en verdwijnt de vorst in de nacht. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.